Wij hebben dit hier 8 locaties waar ongeveer 64 koren, ongeveer 1500 mensen komen te zingen. Alle koren treden op 12 locaties op. En de bedoeling is dat bezoek op een fiets erbij langs kan. Ik vind het leuk om verschillende koren te zien. We hebben al een shantykoor gezien en het koor van net met wat klassiek. Ik hou wel van afwisseling, zeg maar. Het is ontzettend plezierig om te zongen. Alle koren en Lustremel koor. Dat is ontzettend fijn, ja zeker, heel belangrijk. Met z'n 100.000 man, 100.000 man. De sfeer is goed, alleen het ware werkt net mee. Maar als je goed jongen, heel veel zin met je teken. Dus alle warmte straalt van onze kunsttoren naar u. En daarom hebben we u nog niet. Wat vind je van de acrobaat? Heb je die al gezien? Ja, ik vind het heel leuk en cool.